De Raad van State had juster besletten dat het lippenziekje deze maand gewoon terug in mei. Maar zou het nog minder gaan met de lippen staan, dan wil het rechtsorgaan het ijziekje mogelijk een jaar oer gaan litten. Om dat vat te komen wil GroenLinks nou al over een alternatief nadenken, want dan komt hier met de provincie weer een nieuwe ontheffing aan. Benut dat hier nou eens om te zien van kunnen we die eigenlijk lezen litten. Kunnen we mij zien al die omslag meidje in tenzen en meidje een leuke foto. Zorg je van een systeem dat is vanuit het veld de wargemaster op belly kist. Van ik steen hier, show maar mij, ik heb een camera, dat maakt toch maar een leuke app te dwangwezen. De partij hoopt de komende weken met deputeerde Kramer om tafel te kennen om over de plan te praten. Maar zitten de ijziekers wel te wachten op weer een grote verhoring en behandeling in het ijziekje? Ik ga ervan uit dat die mensen van lippen houden. En dat die echt willen dat de lippenstoon weer beter wordt. En als we met hun importeren een vorm fine kennen dat het wedstrijdelement er nog inbloot. Misschien dat ze dan de aaien wil lezen litten willen. Stof dan nadenken voor de ijziekers als ze de komende dagen het veld in gaan.